Faide. Mijn naam is Ilva en dit is Pangtori. Deze week wordt er een nieuw Anansi Tori toegevoegd aan de Spangtori website. Anansi is een fabel. Het gaat over een spin die getrouwd is met Ma Akuba. En ze hebben 11 kinderen. Anansi staat erom bekend dat hij natuurlijk een zeer listige spin is. Die altijd met streken komt om geld of eten te krijgen. Vind je het leuk om jouw kinderen of kind, of misschien jijzelf, te luisteren naar dit soort verhalen? Dan moet je vooral de website in de gaten houden. Abum, Namoshi. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tambung.